Een goedemiddag en hier zijn we weer terug in Oude Ziel met Doch het Voedendwarp. En hier Oude Ziel draait deur. Mijn naam is Neeltje en vandaag op het programma Ik zie wat jij niet ziet. Het talent, muziek, de prijsvraag, een te volle agenda. Wat hebben we nog meer? Beeldse kwaaltjes. Hoe overleef ik als Nijling? En heeft de jeugd toekomst? En vandaag mijn tafeldame Bonita Mollema. Fris en fruitig, jeugdig en vol energie. Een iets te grote bek, maar hier is ze, Bonita. Bonita, heb jij nog wat te melden? Ja, zeker weten. Ik wil graag even als eerst alle jeugd bedanken dat ze hier zijn, want dat vind ik helemaal fantastisch. Wij willen ook even melden dat de jeugd zeker weten dat de toekomst heeft en dat jullie allemaal achter onze ideeën moeten staan, dat het heel belangrijk is. Kijk, een strijdbaar type aan tafel. Oké, Jelte Jan, even oprotten. Ik spreek de taal van de jeugd. We zitten hier met een hele hoop jeugd uit Oude Ziel. Bonita kent ze nog beter dan ik. Ik voel me toch een beetje een opa en een oma eigenlijk hier. Maar wie hebben we hier allemaal? Ik ga ze niet allemaal noemen, maar dit is wel de toekomst. En de meesten zijn vergroeid met hun mobieltje, maar vandaag staan ze uit. Heel erg netjes. We hebben hier Jos, de man die wat kleur brengt in het dorp. Hartstikke leuk. En Kianne, die gaat ook het woord doen. Kianne, heb jij wat te vertellen? Wat wil jij vertellen over de jeugd hier in Oude Ziel? Wat doen jullie? Wat missen jullie? Wat zouden jullie willen? De meeste jeugd hangt hier gewoon rond. En wij willen graag nog een jeugdhonk waar ze nu druk mee bezig zijn. Dat klopt. Ja, jij weet er meer van, hè? Want jij bent voorzitter van de Jeugdhonkclub. Dat klopt. We zijn bezig met de jeugdhonk. Dat is bezig. Dat is in volle gang. Het is belangrijk dat de gemeente ons steunt en daar zijn we heel druk mee bezig. En als dat rond is, dan kunnen we beginnen met bouwen. En wat moet ik me dan voorstellen wat jullie in zo'n jeugdhonk gaan doen? Is dat gewoon hangen en zuipen? Ja. Of, Nee, niet alleen hangen en zuipen. Het is de bedoeling dat er een leuke televisie komt, een Xbox, misschien een spelletje. Gewoon dat we daar ons kunnen vermaken. Dat we niet de hele dag op straat hangen. Dat vinden wij vooral heel belangrijk. En dat geldt ook allemaal voor jullie, dat jullie zin hebben in een jeugdhonk? Ja, zijn jullie het allemaal mee eens? Dus jullie willen ook oproep doen aan de gemeente en alle andere fondsen die het kunnen sponsoren? Ja. Ja. Helemaal nee, goed. ik proef het enthousiasme. Ja. Precies. Zeg, Jos, ik heb begrepen, jij bent nogal een modisch figuur. Je bent ook wel een populaire jongen. Je houdt je bezig met mode, je ziet er ook fantastisch uit. Ik zit me nog steeds af te vragen waarom die broeken allemaal op je knie hangen. Maar dat schijnt er ook bij te horen. Ik word echt oud. Je hebt een rap gemaakt. Ja, dat klopt. En wij zouden die heel graag hier met z'n allen willen horen, denk ik. Ja, dat klopt. Waar gaat die rap Laat maar over? zien. Nou, gewoon over Oude Ziel en mezelf. Over Oude Ziel aan jezelf. Ja. Ja, ik denk dat we heel erg benieuwd zijn dat we hier gaan rappen. Dit is de body beatboxer, geloof ik. Ja. Je gaat meedoen. Pak een microfoon en dan gaan we kijken naar een rap van Jos met een beatboxer. Wordt vast fantastisch. Zeg maar wanneer jullie er klaar voor zijn, dan begin maar. Begin maar. Ja. Oké, daar gaat hij. Waar een nigger is aanwezig en we gaan het snel doen. Wil je net als mij zijn, probeer me maar na te doen. Ik chill met mijn vrienden, overal waar het kan. Chill op een sportveld, dat is toch wel een strak plan. Maar tegenwoordig zijn er geen plek om te chillen. Want mensen beginnen al te praten en te gillen. Ze zeggen we slopen dit en we slopen dat. Je moet niet haten op mij en mijn squad. Ik ben bijna elke dag op de streets met mijn boys. Praten in de avond is die street voice. Wij met z'n allen is elke keer wat moois. Wij zijn die oude ziel, de boys. Super. Heel mooi, prachtig, prachtig. Stoer. Ik wil jullie hartstikke bedanken. Bonita, heb jij nog wat te vertellen tegen de jeugd? Nou, ik vind het super dat jullie hier allemaal waren. Vind ik fantastisch. En allemaal voor het jeugdhonk. Het komt er wel. Allemaal fantastisch. We gaan ervoor Tot wel strijden. goed. Hartstikke bedankt. Ik zou zeggen, ga weer lekker hangen of liggen ergens. En wellicht tot de volgende keer. Oké, dan gaan we nu over naar ons dagelijks item. Namelijk het talent van de dag. Want we hebben zoveel talent hier in Oude Ziel. En ik sta hier nu heel eng dichtbij een paard. Ik hoef er niet bang voor te zijn. Ik ben niet zo'n dierenmens. Maar ik heb hier Selina Faber bij me met paard Kelly en een hele jonge ruiter. Ik ga even aan hem vragen hoe die heet. Hoe heet jij? Janno, En hoe oud ben jij? 4. 4 jaar en al op een paard. Het is toch geweldig? En dat komt allemaal door Selina, want die traint en doet alles met paarden. Selina,
Gooi het eruit. Wat heb je met paarden? Hoe ervaar je de wedstrijden? Hoe leer jij Kelly kunstjes? Vertel. Nou ja, ik rij eigenlijk al wedstrijd sinds een paar maanden. Ik heb nog maar 6 wedstrijden gereden en heb al 6 winstpunten. En ik ben eigenlijk al vanaf mijn geboorte met ponies bezig. Vanaf mijn 3e heb ik haar. En hij rijdt ook al een tijdje nou op Kelly en dat gaat wel heel goed. Hij rijdt met zijn 4 jaar al een tijdje op Kelly. En wat heb ik hier voor paard eigenlijk in mijn hand? Wat is dat? Wie is dat? Dat is Talita, daar rijd ik wedstrijd met. En ik heb ook begrepen dat jij in de bioscoop te zien bent bij Steven de Jong. Vertel eens. Nou, ik heb auditie deed voor Penny Shadow. En toen mocht je figureren voor de strandscène. En dat hebben wij gedaan. En toen zijn we in beeld gekomen. Nou, dames en heren, Selina is te zien op het witte doek. Ze staat in heel veel kranten, in nationale kranten. Het is eigenlijk al een beroemde ruitster hier met Kelly. En als einde gaan we nog een kunstje zien van Kelly. Ja, dat doet het altijd heel erg goed, hè. Dan gaan we nu over naar het prachtige gebied hier in Ouweziel. Het is namelijk het Noorderleeg en dat doen we met behulp van het filmpje. Lang niet gezien. Wat een prachtige plek om yoga te beoefenen. Lieve schat, hoe fijn om jou te zien. Zal ik je er even afhelpen? Waar ben je al die jaren geweest? Her en der. Afghanistan, Irak, En Azerbeidzjan, Kazachstan. Ik heb er genoeg van. En op all places kom ik je hier tegen. Dat is niet schitterend. Het is geweldig. Ik kwam weer om tot mezelf te komen. Maar ik kom jou tegen. Ja. Zullen we een stukje lopen? We gaan een stuk lopen. Ik laat je de omgeving weer zien. Het is Oké. fijn om je hier te zien. Jan Bartlema, vriend, ouwe, partner en knie. Wat fijn je hier op het Noorderleeg te ontmoeten. Ja, schitterend. Wat een heerlijke plek. Ik vind het fantastisch om hier te zijn. Ook toevallig dat ik je tegenkom, jaren. Zwerven we over de wereld heen. Ja. En dan of all places komen Het is we heerlijk elkaar om weer hier tegen. weer terug te zijn. Hoe lang ben je weg geweest? Al met al, een jaar of 20. Her en der. Zuid-Amerika, eerst een paar jaar of 15. Daarna gezworven in Bangladesh, verschillende landen in de buurt. Tajikistan, Centraal-Azië. En de laatste paar jaar in Irak, Jordanië, Afghanistan. En nu is het leuk geweest. Ja, het is leuk geweest. Ja, het is leuk geweest, maar ik ben erg blij weer terug te zijn. Als ik zo rond me heen kijk, dan ben ik zo ongelooflijk blij dat ik ook terug ben hier. Kijk om je heen en wat zie je? Wat ik zie is wat ik voel. Ik voel de natuur hier, ik voel de ruimte, ik zie de vogels, ik zie de Ja, hazen. precies. Het vergezichten zijn schitterend. Het licht is prachtig. Het licht, Ja. het is bijna Toscaans. Ja, het is fantastisch dit. Maar ik ben ook een vogelliefhebber zoals je weet. En altijd, het hele jaar door, zie je hier vogels. Ja, het is geweldig. Ik stel voor Jan Bartlema, aangezien onze ontmoeting toch wel beklonken zou worden. Ik heb een heerlijk wijntje bij me. Ja. Wat denk je ervan? Ja, fantastisch. We gaan proosten op ons samen zijn in het gebied Ja. wat ons het meest aanspreekt. Dat is fantastisch. Laten we dat doen. Ja, je mag. Ja, wonende in deze prachtige natuur, dicht bij het Noorderleeg, natuurlijk ook 2 natuurliefhebbers hier aan tafel. Als eerste iets ver van mij, niet te missen persoon. Johannes, een markante kop staat erop en natuurliefhebber. En naast mij Bertus Dijkstra, de fotograaf, altijd met zijn camera op pad. Schrijver en natuurmens. Johannes, om eens met jou te beginnen. Ik heb begrepen dat jij heel vaak wandelt bij het Noorderleeg. En dan denk ik, wordt het nou niet op een gegeven moment saai? Nou, ik zou zeggen, aan het Noorderleeg er is niks saais aan. Het is misschien voor een die het niet wat van bos houdt, is het misschien wat saai, maar voor mij niet. Ik vind het prachtig plak. Er staan geen boom en zo, dus en je hebt altijd veeruitzicht. Betekent dat het wat dampiger is, dan wordt het wat minder, maar het verveelt nooit.
En wat geeft het jou? Geeft het jou ontspanning of een stuk vrede? Of hoe moet ik erbij denken? Nou ja, ook een stukje thuiswezen. Want ik kan je wel vertellen, we zijn ook door ons kinders zijn we wel op een prot plakken in de wereld geweest. En met mijn vrouw en ik. En we zijn dwars door Canada gereisd, we zijn dwars door Amerika gereisd. Hartstikke mooi. Maar dan komen we hier weer en dan zeggen we, jongen, wat is hier mooi. Dus en dat ben ik in die missie. Er kan eigenlijk niks tippen aan oude ziel. Ja, want Ik zou Bonita zeggen die niet. wil nog even toch iets kwijt. Want die vindt het natuur wel mooi, maar ze mist wat. Wij vinden het natuurgebied absoluut wel mooi. Maar wij vinden het jammer dat wij niet met de peren de dwars doorheen mannen. Dat vinden wij heel jammer. Wij zouden het leuk vinden dat wij het op de peert ook genieten kunnen. Of van met het een mooie crossmotor, toch? uitzicht. Of met de crossmotor, dat ook. Ja, maar ik ben geen baas van het Fries Gegeer, dus Ook niet. ik zou zeggen, dan moet je hem daar wezen. En, Dat lijkt ons wel heel leuk in ieder geval. breek me de bek niet open over het Fries Gegeer, want Oh jee, dan gaan we dan die Dus, discussie nou maar ik niet wil aan. er niet Ik over ga even hebben. naar Bertus, Ik die niet. maakt prachtige foto's op het Noorderleeg. Bertus, wat vind jij het mooiste plekje om te zijn en om te fotograferen? Nou ja, goed, het is hier sowieso een heel mooi gebied. Ik bedoel, maar Oude Ziel op zich is al een mooi gebied. Maar als je dan achter het Noorderleeg komt, dan is ten eerste is het een hartstikke mooi gebied om even tot jezelf te komen. Even doorwaaien en dat soort dingen. Nou, en sowieso, je ziet er elke keer weer wat anders. Dat geeft die Hannes ook al aan. Wat ik nou zeggen wou, als je op Zwarte Haan bent, nou, daar kom je ook prachtig mooie dingen tegen. Ik bedoel, hier staat ergens een foto van mij met de flamingo's. Nou, dat is super mooi. Flamingo's? Ja, flamingo's op Zwarte Haan. Nooit iemand die er wat van gehoord heeft, maar dat gebeurt. Geweldig. Die heb ik nog nooit zien. Maar... Geweldig. Nou, met de flamingo sluiten we af. Die prachtige, mooie vogels zijn het, hè? Ja, ik ben niet zo'n natuurkenner. Dan loop ik... Bedankt, hier. gedaan. Bonita, jou zie ik weer terug. Johannes en Bertus. Ondertussen loop ik weer naar de stip. Want we zijn weer met de dagelijkse prijsvraag. En natuurlijk eerst de winnaar van gisteren. Uit de vele mails die we hebben gehad, hebben we er eentje uitgetrokken. En dat is Tineke Koelmans. En zij heeft het goede antwoord op de uitdrukking: je moet er een struuf niet on een aai bedorven. Betekent, wees niet te zuinig voor een goed resultaat. Zondag, Anneke, ligt de prijs hier voor jou klaar. En naast mij staat Aaron Bus. Aaron is ook een echte Bilkert. En hij heeft een typisch Beeldse uitdrukking. Mail naar prijsvraag@hotmail.com voor het goede antwoord. Aaron, wat is jouw uitdrukking? Sculptieblink. Wil je er nog een keer zeggen? Sculptieblink. Nog één keer, want ik heb echt geen één idee. Sculptieblink. Nou, het is mij een raadsel wat het is, maar u thuis zal het vast weten. Voor het goede antwoord, kijk bij hotmail.com. Dankjewel, Aaron. En ja, dan gaan we nu over naar de dokter. Want de dokter is er weer, onze eigen dorpsdokter. Gisteren hadden we Paul Beugels en vandaag de vrouw Anneke Beugels. Ook zij is hier dorpsdokter. Hartstikke fijn dat we jou ook hier hebben. Paul had gisteren een prachtige Beeldse kwaal als anekdote. Dus Anneke, heb jij ook een leuke Beeldse anekdote? Ja, ik doe het maar even in het Fries, want dat is mijn eigen taal. Wij wennen hier al heel wat jaren. Vroeger dienen wij zelf de weekendtjenesten. En er was hier in het dorp een oude man, een kluizenaar. En die leefde in een huis helemaal vol met kranten. En die man leefde alleen maar 's nachts. En dan werden we wat ongerust hoe zijn gezondheid. En dan lagen we lekker te sliepen, we een weekenddienst. En dan midden in de nacht ging de telefoon. Ja, dokter, maar Klaas. Nou, wat nou, Klaas? Het dokter ook dienst? Ja, Klaas. Mooi, zei er. En dan hongen we erop. En verder bellen ik regelmatig om de assistentes om te vragen of ze in eten wil kwamen van tafeltje dekje. Maar daar konden de assistentes natuurlijk helemaal niks van doen. Komt mijn eten ook? Ja, Klaas. Mooi. Nou, dan hang ik weer op. Dus dat is eigenlijk ook wel de charme van een dorp, de dorpsdokter. Ja, prachtig. Dat vind ik wel leuk. Anneke, hartstikke leuk dat je hier was. Morgen zien we Paul weer. Ja. En jou zien we deze week ook nog terug. Ja, dat klopt. Heel vrijdag. erg mooi. Nou, na deze Beeldse kwalen moeten we even wat ontspannen. Want het is ook belangrijk dat we natuurlijk ontspanning hebben op zo'n dag. En ik ga over naar de muziek. We hebben uit de vele bands en muzikanten in Oude Beeldzijl hebben we natuurlijk een keuze moeten maken. En nu zijn we hier bij Breeze. En Breeze is een duo met Ruben en Joop. En Ruben, ik heb eigenlijk één vraag aan jou. Wat doet muziek met jou? Nou, dat doet alles. Het mooiste wat er is. Want zonder muziek? Nou, dan ga ik bootje varen.
Zonder muziek gaat die boeltje varen. Nou, ik ben blij dat je hier bent, Ruben. Wat voor nummer gaan jullie doen? One Back Down van Tom Petty en de Heartbreakers. One Back Down. Hier hebben we Breeze met Ruben en Joop. Well, I won't back down. No, I won't back down. You can stand me up at the gates of hell, but I stand my ground. And I won't back down. Well, I know what's right. Yeah, I got just one life in a world that keeps on dragging me around. And I stand my ground. And I won't back down. Well, hey, baby, there ain't no easy way out. Stand my ground, and I won't back down. Ja, prachtige klanken. De honden en ik lopen op het pad naast het sportveld. Daar ligt er weer een hondentaart. Meer dan 30 lekker bruin gebakken bolletjes liggen op een bergje te walmen en te glanzen. De honden rennen erop af en schrokken elk een paar bollen naar binnen. En ik loop door. De honden blijven bij de taart. Ik roep ze komen, maar toch gaan ze weer terug. Pas als ze voldaan zijn, lopen ze met me mee, zwaar schokkend. Waar komt die taart vandaan? Dagen later zie ik het meisje op haar paard. Het paard blijft plotseling staan en dan zie ik de bollen vallen. Het wordt een bergje, een taart. Taart uit een paard. Ja, en ik kan één ding zeggen. Er is één collectief talent hier in Oudebeeldzijl en dat is feesten. Want dat kunnen we hier heel erg goed in Ouweziel. En daarom hier aangeschoven de voorzitter van Stichting Braakland, waarover zometeen meer. En een bestuurslid van Stichting Dorpfeest. Ik begin hier met Stichting Dorpfeest. Dat is Daan de Rooij. Daan is een echte Rotterdamse en die heeft haar hart verpand hier in Ouweziel. Het kan verkeren. Daan, kan jij mij uitleggen waarom de feesten hier zo'n succes zijn? Nou Neel, je had het er net al over, een volle agenda. En dat is absoluut waar, want het is zo'n enthousiast dorp dat we de agenda's naast elkaar moeten leggen om een feest te kunnen en mogen plannen. Hoezo, maar het dorpfeest is toch maar 1 keer per jaar feest? We hebben 1 keer in de 2 jaar hebben we weer een feest, maar Wieberen met zijn Braakland en nog vele andere feesten, Piepskof, noem het allemaal maar op. Het is echt plannen. We slaan elkaar de tent uit. Ja. Zo druk dat iedereen toch zijn eigen feest wil. Ja, nou valt dat wel een beetje met hoor. We slaan elkaar de tent niet uit hoor. Nou, Wieber en ik heb jou wel eens zien. Dus ik ga met jou zo meteen nog wel even praten, Wieber van de Weg. En Daan, wat is het? Volgend jaar is er weer een dorpfeest hier. Hebben we al een thema? Is er al iets bekend? Nou, het thema is middeleeuwen volgend jaar. En daarvoor gaan we ook weer collecteren en gaan we weer verkleed. Jij hoeft je dan niet aan te passen. Dus dat wordt weer één grote gezellige boel, Neel. Nou, ik heb er nu al zin in, 2013. Wieberen, we hebben eerder dan 2013 nog een ander feest, namelijk het Braakland. Kan je uitleggen wat het eigenlijk betekent? Ik vind het heel vies klinken, het past wel bij een feest, maar wat is Braakland? Nou, Braakland het niks merigs. Het is gewoon een leuk feestje op het Braakland. En Braakland, het is een stuk land waar geen vrucht meer op staat. Dus vandaar Braakland. Vroeger ben je begonnen en dan heb je een feestje georganiseerd op een stuk land, buitendeur, open lucht, prachtig mooi feestje. En toen heb je gezegd van jongens, dit wordt het Braaklandfeest. En dat doen we dus nou elke 2 jaar als het geen feest, dorpsfeest is. Ja, want want het is natuurlijk echt een feestbeest. Elke scheet gebruik jij om een excuus voor een feestje. Ja, ik is ook te ver gaan, Neel. Dat is zo nou is ja, het hoor. Ik heb midden in de zomer wel eens oliebollen een gegeten bij jou. Alleen, ja, toen dat is ook zo. Wat hebben we nou weer? Ja, de schooljeugd die hebben een paar weken geleden een hele overdag in Ouweziel aan het opruimen geweest, heb ik gehoord. Ja, ze hebben wel een kipwagen vol bijen aan de zacht. Nou, dat is een mooi resultaat. En het is mooi dat die kinderen de rotsen van die groten al wat opruimen willen. Ja, de groten laten wel de meeste rotzooi liggen, maar met die schoolkinderen, dat valt wel wat met, hoor.
Alle kinderen wel een voorbeeld nemen aan Jelle Talsman, want die ruimt alles op en die is ook altijd onderwezen met de bezig. Ja, zie je Jelle altijd bij de kerk, bij het voetbalveld en bij hem thuis op een piep staat hij altijd met een bezem en een veger en een blik. Nou, dat elke een dat doen zou, dan zou oude ziel er aardig netjes rutje. Ja, als elke een nou eens een keer zijn eigen stront opruimen zou dat al een stuk beter wezen. Want overal uit honden en peren stront. Eigenlijk moesten wij er nog een vierde bak bij hebben. Ja. Eén voor de stront van de huisdier. Ja, wist, wij moeten nog een mooie bruine bak hebben. En dan met een gat erin, dan kunnen jou je stront in je eigen tuin direct injecteren. Oh, dat is zo wat. Dat is een goed idee. Ik denk dat ik dat maar eens uitvinden moet, want er gaat vast een gat in de met. Nou, succes met dat gat. Ja, bedankt. Nou, het morgen. Ja, het morgen. Moest opruimen? Nou, waarschijnlijk dus morgen weer. Ja, en helaas, het zit er alweer op. Het gaat weer echt als een tierenlier. Ik ga afsluiten en dat doe ik op zijn beeld. Ik heb zoveel complimenten gekregen over mijn beeldse taal. Dus ik ga het weer een keer doen. Morgen gaan we roeien met de riemen die we hebben. Broodsie poep, poëzie op de klaai, muziek, de prijsvraag, beeldse kwaaltjes, hoe overleef ik als nijeling en een heilige man op de bres voor het winkeltje. We sluiten af met de klanken van Breeze en ik zou zeggen, tot morgen. Zelfde tiet, zelfde plak. Aanskikkers! You can't call me the breeze. Keep on blowing down the road. You can't call me the breeze. I keep on blowing down the road. I ain't hiding from nobody. Nobody hiding. I got that green light, baby. Keep on moving all along. I got that green light, baby. Gotta keep on